Oh, ja, ik hoor een veldleverik. Ja, zeker. Hier moet ergens een nest zitten. Ja, met jongen, gisteren gevonden. We moeten even kijken. Zie ik hier niet een rondje? Ik zie een... Ja, jij kijkt zo het Oh, ik nest zie in, een paar Menno. jongen. Ja, kijk, hier is het. Ja, kijk, bekje open. Ach. En je ziet dat ze gewoon... Dat ze gewoon met een neus in de bovenkant van het nest zitten... om gewoon in de schaduw te zitten. Ja, helemaal weggedoken. Helemaal weggedoken. Ja, zo zitten die nesten dus verstopt. Eigenlijk gewoon open en bloot. Minuscuul, heel klein kommetje. Ja. En die jongen die zijn gewoon totaal... dat lijken wel wat polletjes of wat verdroogde grasjes. Deze jongen, die ga ik meten en wegen. Ik ga ze ringen. Ja, En wat we ook doen voor het predatieonderzoek... Ja. Wat we dus doen, is dat we er een camera bij zetten. Ja. Ik ga hem er niet heel dicht op zetten. Nee. Want stel dat het geplunderd zou worden... dan zie ik dat ook wel op afstand. Dit ziet hij dan gebeuren. Veel nesten worden geroofd. Vanuit de lucht door buizerds en vanaf de grond door dassen. Ondanks die roofpartijen is de oude luchthaven enorm in trek bij de veldleverik om te broeden. Dat komt omdat het gras naast de landingsbaan vanwege de vliegveiligheid van oudsher kort wordt gehouden. Om de nesten te beschermen, in ieder geval tegen rovers over land, zijn hekken met stroomdraad geplaatst. Of dat werkt, wordt nu onderzocht. Och, jongen, wat klein. Hoe oud zijn deze nou, denk je? Nou, ik denk dat deze vandaag 4 dagen oud zijn. Oh, ja. En altijd even een poepje producerend. Ja. 1, Die verzamelen ook heel vaak hoor, om te kijken van wat krijgen ze eigenlijk te eten. 2, 3. Nou, ga maar door. 4, 8, ja. En je ziet eigenlijk wel dat de grootte van de jongen wel vergelijkbaar is. Deze is misschien een klein beetje wat kleiner. Ja. Die vleugel is nauwelijks ontwikkeld nog. Nee. Maar dan heb je deze stevige poten. En die ervoor zorgen is dat die jongen, terwijl ze nog niet kunnen vliegen, al dat nest gaan verlaten. Omdat ze gewoon aan de sjouw gaan, uit veiligheid. Ja. Na hoeveel dagen gaan ze het nest uit? Over 4 dagen gaan ze het nest uit. En kan die dan ook al zelf voedsel zoeken? Nee, ze worden gewoon gevoerd. Totdat ze gewoon zelf helemaal zelfstandig zijn, na 30 dagen ongeveer. En dan worden ze niet meer gevoerd. Oké, ze gaan even. Waarom gaan ze in het zakje? Dan hou ik ze eventjes bij elkaar. Dan ga ik ze ringen nu. Dan blijven ze rustig. En dan hebben ze even rust, ja. Wil jij schrijven? Zeker. Ja? Wat een scharminkeltje, hè? Ja. Ja, het is echt een wonder. Het is een wonder. Mag ik het eerste ringetje? De 51. Heeft hij daar geen last van dat ringetje? Ja, dat zit natuurlijk, dat knelt natuurlijk niet. En dus dat gaat allemaal prima. Waarom moet dat ringen nou? De overleving van die kuikens, die hebben we natuurlijk door het ringen wel in beeld gekregen. Ja. Menno, jij mag noteren voor de 51. Vleugel is 26 mm. Noteer maar gewoon het gewicht van het jong plus zakje. Dat is 29,5 gram. Ja. Dat er hier zo weinig nesten groot komen, is dat een duidelijk verschil met andere veldleverik? Ja, dat is echt. Plekken? Ja, dat is echt gewoon. Daar schrik je van. Ja? Ja. Waar we in het agrarisch gebied mee maken, dus broedend in zomergerst, Ja. daar merken we is van dat het broedsucces gewoon veel hoger is. Ja. En zijn daar dan veel minder predatoren? in die monocultures, die zijn veel veiliger. Ja? Daar zijn minder predatoren. Ja. Je hoort het me zeggen. Nou ja, het is dus niet zo zwart-wit dat intensief bebouwd boerenland slechter is dan een natuurgebied. Dit Klopt. is nota bene een natuurgebied. Klopt.
Ja. 28 mm, dat is de vleugel. Dus gewicht 26, 29,5, 30 en 31,5. Is dat... vind je dat oké zo voor, wat zei je, een dag of 4 oud? Dat jongste jong, dat is 12 gram. Dat is, dat zakje moet eraf natuurlijk. Dat is te laag. Ja, dat is te laag. Ja, maar dat heb je in elk nest natuurlijk, hè? Een achterblijvertje. Nee, dit zijn prima jongen. Helemaal oké. Ja. Helemaal oké. En die jongste, zou die het dan gaan redden? Ja hoor, die gaat het zeker redden. Oké. Als er maar geen vos over het hek springt. Nee. Nee. Ik ga ze terugzetten in het nest. Ze gaan weer het holletje in. Ja, het nestje. Ze hebben zowat dezelfde kleur als dat nestje, hè? Dus die grasjes die zo rondgevormd. Nou, we laten ze mooi zitten. Ja, oké. En de moeder of vader die hoor je en zie je alweer rondvliegen? Ja. Oké, kijk, daar komt de... Even opzij voor Marit, sorry. Die wil echt naar het nest nu al. Ja. Dus kijk joh, het is niet te geloven. Ja. Prachtig. Met de veldleverik in Nederland gaat het helemaal niet goed, toch? Nee, nou wat we zien is dat het dieptepunt bereikt is. Dat is interessant. Ja. Ik vermoed dat dat komt doordat we toch steeds meer omvangrijke natuurgebieden aan elkaar hebben weten te verbinden. Ja. En ook in de landbouw, daar zijn nog altijd plekken, ik kom zelf uit Drenthe, waarin je veldleeuwerik dichtheden tegenkomt en die je eigenlijk ook niet gelooft. Natuurlijk veel minder dan dat we ooit hadden. Ja. Maar teelt van granen is altijd een hele belangrijke in het bouwplan. En dat hebben we gelukkig daar nog altijd volop. Dus je zegt, het zakt niet verder weg. Het zakt niet verder weg, nee, het dieptepunt is misschien gaan we... We gaan weer voorzichtig wat omhoog. Kijk. We gaan weer voorzichtig wat omhoog. Ja, dat is goed nieuws.